misschien niet goed, maar ze staan boven op hun werk. Ze zijn nog wel te klein, ze moeten nog wat groeien, maar ja, dat heeft tijd nodig natuurlijk, hè. Zeg eens, boom, wat zou jij later willen worden als je een grote boom bent geworden? De eerste kleine boom keek naar het verder en zei: ik wil een schat bewaren, ik wil wat heet worden, ik ga het echt veel met kostbare stenen. Ik word de mooiste schat van de hele wereld. Zo, de mooiste schat is van de wereld. Dat ben je wel heel belangrijk oud geworden hoor. En jij, boom, wat zou jij laten willen worden? De tweede boom kijkt naar het riviertje dat beneden voorbij kronkelde op weg naar de oceaan en zei: als ik later groot ben, dan wil ik een schip worden. Zo'n zeilschip dat op zee vaart en waar machtige mensen mee gaan varen. Nou, ook jij weet wel wat je wilt worden, zeg. Dat is ook wat, een groot schip te worden. En jij, kleine boom, wat zou jij later willen worden? De derde kleine boom keek uit het geluid mee, waar eigenlijk een man en vrouw aan het werk waren in het stadje en zei: ik kom helemaal niet weg van deze heuveltop. Ik wil zo groot worden dat de mensen later naar mij omhoog moeten kijken. Hun ogen naar de hemel richten en denken aan God. Ik wil de grootste boom van de hele wereld worden. Dat is ook prachtig. Dat doet jouw boom denken aan God. Er gingen vele jaren voorbij. Hun bladeren wuifden in de wind. De regen kwam, de zon scheen, de kleine boom groeide en groeide. Maar op een dag klinken er voetstappen. Er komen houthakkers de heuvel opgewandeld. De eerste houthakker keek naar de eerste boom en zei: dat is een sterke boom, een perfecte boom voor mij. En met een paar zwaaien van de bel valt de eerste boom tegen de grond. Dat is een kans, hè? Nu zal ik een groot schip worden dat de machtige koningin vervoert, denkt het tweede boom. De tweede houthakker kijkt naar de tweede boom en zegt: dit is echt een sterke boom, een perfecte boom voor mij. En met een paar zwaaien van de bel valt de tweede boom tegen de grond. Nu zal ik een groot schip worden dat de machtige koningin vervoert, denkt de tweede boom. De derde boom wordt bang als hij de houthakker aan ziet komen. Gaat kaars wegstaan en wijst moedig naar de hemel. Maar de derde houthakker kent niet eens op. Hij groent: het kan mij echt niet schelen hoor. Elke boom is goed voor mij. En met een paar zwaaien van de bel valt ook de derde boom tegen de grond. Met zijn vrienden plaats in een oude vissersboot.
Plotseling sprak er een storm op en de tweede boom was bang dat hij zou vergaan. De man op de boot sprak tegen de storm. Wees stil! En het duwt op en het duwt direct op met stormen. Toen begreep de tweede boom dat hij de koning van de hemel en de aarde moest vervoeren. Op een vrijdagavond werd de rust van de derde boom opnieuw verstoord. Toen twee stukken van zijn stam werden weggerukt van de grote stapel. Hij kromp in elkaar toen hij door een straat vol schreeuwende mensen werd gedragen. Hij huiverde toen de soldaten een man aan zijn balk vastspijkerden. Hij voelde zich angstig, onschuldig en ellendig. Maar op een zondagmorgen, toen de zon opging, merkte de derde boom dat de aarde beefde van geluk. En toen begreep de derde boom dat de liefde van God alles veranderd had. Hij was de boom die voor altijd naar God moest wijzen.